Welkom in Content Veen. Het nieuwe gedeelte van de stad ziet er prachtig uit. We hebben de bank, de rijtjeshuizen, het kasteel en natuurlijk de rest. Ja, dit is dus totaal niet af. Oh ja, we hebben ook nog Frank. Vandaag gaan we kijken hoeveel ik af kan bouwen in dit grote kale gedeelte en het er net zo mooi uit kan laten zien als de rest. Vergeet niet te liken en te abonneren. We hebben bijna de 170.000 abonnees. Oeh, zo spannend! Jongens, wij keren terug. En we hebben een prachtig boekje gekregen daar voor onze troon. Welkom allemaal bij deze nieuwe Content Veen video. Jullie hebben een prachtige timelapse gezien. En zoals je daar kan zien, jongens, er staat een boom. Een boom! Laten we eerst even dit boekje lezen. Ik vond dit toen ik een kat onder het kasteel zocht. Denk dat het wel waarde aan je heeft. En het misschien op de begraafplaats moet. Huh? Wat is dit dan? Zo niet, dan heb ik zojuist een lijk opgegraven die er eigenlijk moest blijven liggen. Met groeten rode Teletubby. Oh, stukje vlees van Kwast. Het eten dat voor kwasters zijn. Dit zijn donaties die ik toen destijds van voor Kwast accepteerde. Maar dit is helemaal geen stukje vlees van Kwast. Dit is gewoon een stukje vlees van een koe. Weet je wat? De lenters die neem ik wel gewoon mee. De carpets ook. Die vind ik wel gewoon prima om te hebben. De Crimson Root snap ik niet helemaal. En dan het eten wat voor kwasters zijn, dat vind ik prima. Maar een stukje vlees van Kwast? Oplichterij. Maar ik neem het wel mee. Oké, laten we dit zo meteen even naar de begraafplaats brengen. Maar voordat wij dat gaan doen, jongens, ga ik jullie even een tour geven met wat ik gemaakt heb. Want damn, wat kostte het veel tijd. Oh mijn god. Oeh, hallo, katje. Hallo. Het is dat ik geen rauwe vis voor je heb, anders had ik je gevangen. Ten eerste, er is hier een hele grote boom gebouwd. Ik ben er op zich wel blij mee. Bomen bouwen is echt heel moeilijk, jongens. Dat moet ik echt toegeven. Het is een van de moeilijkste dingen die er is. Al mijn dieren staan hier, leg ik ook zo uit. Maar goed, kijk hoe cool dit eruit ziet. Het hoofdpad, jongens. Dat heeft nu gewoon hier een soort tuintje. Daar kan je langslopen aan beide kanten. Met daar ook lantaarnpaaltjes en zo. Dan kom je bij die grote boom terecht. En dat is, ik vind het zo gaaf. Ik wil hier nog van die planten onderhangen die dan groene particles geven. Maar Anne heeft nu een mooi uitzicht. Als ze hier buiten komt, dan kijkt ze tegen een leuke boom aan. De boom gaat in het midden twee kanten op, zoals jullie gezien hebben. Hij gaat natuurlijk daarheen en hij gaat daarheen. En ik wil nog meer details maken hier op het plein, jongens. Misschien een soort, ja, wat is het? Een soort wagentje. Misschien wat opslagdingetjes, wat hooibalen hier en daar. Maar ik wil het niet te rommelig maken, want dit is echt de hoofdstraat. Dit wil ik zo netjes mogelijk houden. Dan, als je hier naar beneden gaat, is de trap aangepast. Puur omdat Rick en Noah willen hier hun huis bouwen. Dus ik dacht, ik wil zoveel mogelijk ruimte bewaren voor ze. Maar hier hebben wij een gezellig marktpleintje, een nieuwe gecreëerd, jongens, waar 1, 2, 3, 4, 5 kraampjes zijn. Dus 5 nieuwe winkeltjes die door mensen gemaakt kunnen worden. Ik heb zelfs een groene gemaakt voor Fred. Dus als Fred een keer een eigen winkel wil maken, kan hij dat doen. Vraag je nou af waar Fred is? Jongens, dan moet je even de livestream kijken. Er is zoveel gebeurd in de livestream. Fred kwam terug. Hij is inmiddels weer weg. Er is wat met Frank gebeurd. Frank, de FBI-agent. Dus kijk zeker even de livestream als je die gemist hebt. Ik zal hem aan het einde van deze video zou ik hem ook wel zo in beeld brengen. Maar goed, een heel leuk pleintje hier dus. Van alles kan je hier kopen uiteindelijk waarschijnlijk. Ik weet alleen nu nog niet wat. Omdat ja,
Ik heb niet zoveel dat ik nog wil verkopen, maar er zijn genoeg anderen die dat wel willen. Dan hier naar beneden is dit pleintje hier nog vrij. Hier wil ik nog een huis bouwen. Ik weet alleen nog niet wat. Misschien dat ik hier ook gewoon een winkel bouw. En dan in de vorm van een huis in plaats van een keertje in de vorm van een kraampje. Maar dan hetgeen waar het meeste tijd in heeft gezeten, deze timelapse, jongens. Bam! Er staan daar ineens 3 mega grote huizen. Je zou zeggen, is dat er niet eentje omdat het dak overloopt? Nee, dat zijn er 2, jongens. En ik vond het juist lijp dat het dak zo overloopt. Kijk hoe cool dit eruit ziet. En dit, jongens, dat het half in het water zit, heb ik van een idee gekregen. Van mijn vorige eventvideo met 200 kijkers. Daarin mochten mensen mijn stad een beetje gaan slopen en verbouwen. En iemand bouwde een soort van huisje half in het water. Ik dacht, oh, dat ga ik ook doen, maar dan op mijn eigen manier. Maar goed, we hebben hier rijtjeshuis 1. Die is leeg van binnen, zoals dit. En je hebt nog niet eens trap naar boven. Maar wat dit huis wel heeft, dus als je hierboven komt, kan je ook halverwege kan je erin. En dan kom je op deze verdieping erin. En daarboven, dan kom je op de markt uit die ik jullie net liet zien. Dus dit huis heeft 3 ingangen en uitgangen. Dat is wel serieus. Grote luxe. Spannende luxe. Dan het huis ernaast, jongens. Die is echt behoorlijk groot. Je zal het niet zeggen, maar als je binnenkomt, heb je best wel wat ruimte. Dan heb je hier een trappetje die omhoog gaat. Kom je op een verdieping met net zoveel ruimte als de eerste verdieping. Een leuk balkonnetje erbij, zoals je hier kan zien. Waardoor je naar de café van Rick en Noah kan kijken. Die volgens mij open is. Als je nog hoger gaat, kom je hier terecht. Wauw. Een zolder. Niet heel bijzonder, maar het is toch wel leuk. En dan last but not least, het grootste huis, jongens, dat je hier gaat vinden naast deze van René. Maar het grootste woonhuis, kan ik beter zeggen, die je hier gaat vinden in deze wijk, is dit huis daar. Het is zo een mega huis geworden. Jullie hebben het gezien. Er zit een soort kasteeltoren achter. En dan een huis aan vastgeplakt. Ten eerste kom je binnen in een grote vierkante ruimte. Dan heb je hier nog gewoon een, ja, wat is het? Een klein ruimtetje waar je lekker zo op het water kan kijken. Maar als ik dan even naar boven bouw. Het is dat ik nog geen trap hier heb gemaakt, jongens. Maar dan heb je hier nog een keer zo'n verdieping. Echt mega hoog. Als we dan nog hoger gaan naast deze verdieping. Met 2 balkonnetjes trouwens, hè. En we hakken hier omhoog. Dan krijg je ook nog een mega dakterras hier. Moet je zien. Kijk wat voor ruimte je hier nog hebt om dingen te doen. En je kan zelfs gewoon misschien nog een extra ingangetje maken, zodat je hier ook gewoon erin en eruit kan. Als je dat graag zou willen. Plus nog een torentje die iets mee kan doen. Slaapkamertje mee kan maken. Ik zeg het niet graag, jongens, maar dit huis heeft luxe. Luxe, luxe, luxe. Ik weet niet waarom ik dat niet graag zeg. Ik zeg het maar al te graag. Dit huis heeft luxe! Ik ben erg tevreden met het resultaat. Veel progressie weer bij geweest. Heeft me heel veel tijd gekost. Echt heel veel. Vooral omdat, ja, ik bedoel, het kost natuurlijk ook heel veel blokken. Ik heb letterlijk nog maar. Mijn pickaxe is bijna stuk. Ik moest met de brandbreker verder. Maar ik heb ook nog maar, moet je zien, 8 diamonds. 8. Het is wel heel triest, jongens. Maar goed, in de vorige video was Fred inderdaad vermist, jongens. En denk je nou, waar is dat gebleven? Dan moet je na deze video zeer zeker even de livestream kijken van 2 uur. 2 uur lang content veen, hoe leuk is dat? En dan ben je weer helemaal up-to-date gaan. Maar doe maar na deze video, hè. Wel deze video afkijken, jongens. Niet zo gek doen nu. Laten wij dan even het graf van Kwast opgraven. Hoe graag ik het eigenlijk ook niet zou willen, maar we moeten het wel even doen. Puur om even wat respect te tonen en extra dingetjes in het graf te leggen. Hier rust Kwast, ik weet het. Maar toch, helaas moet ik hem opgraven. Laten we het stukje vlees van Kwast er ook maar gewoon bij doen. En het eten wat voor Kwast we zijn ook. Dan heeft Kwast gewoon nog meer in zijn graf liggen. Rust vredig, Kwast. Rust vredig. Maar goed, 8 diamonds, jongens. Dat kan echt niet. Laten wij vandaag even rijk worden en weer tegen een stack diamonds aankomen. Dat gaat echt bijna niet gebeuren, maar ik ga mijn best doen. Kijk hoeveel ik heb aan dit allemaal uit moeten geven. Ik heb aan dit uit moeten geven. Ik heb aan hout uit. Ik heb, nou, hout trouwens, dat is van mij, maar Flori verkocht het eventjes omdat mijn hout op is. Ja, klodder. Ja. Oh, wat ben ik arm geworden. Maar laten we dan even in de winkeltjes kijken wat er allemaal gekocht is en of ik dan nog een beetje verdiend heb. Ik weet dat hier is wel, zijn wel wat diamonds gekocht, dus dat zijn 10 extra diamonds al. Laten we dan even naar mijn andere winkeltje gaan. Dat is deze. En is hier, nee, hier is niks gekocht. Oké, dat zijn in ieder geval al 18 diamonds. Oh, jongens, kijk. Moeten jullie zien. Voor Maximilianus, de zandwicht. Het is zover. Het zandverdrag met Anne en Noah, jongens, die is compleet. Wij kunnen een aantal zandblokken krijgen voor in ruil dat ik daarvoor houtblokken aan hun moet geven. Maar we zijn begonnen met de zanddeal. Dan kan ik het glas krijgen voor red zand, wat flowerpot, music disc, boek en quill die we waarschijnlijk kunnen lezen. Dit is mijn verdrag die ik naar hun gestuurd heb. Hij is niet ondertekend. Dus even kijken hoor. Akkoord. De zandheks is het met de zandwicht eens. Ik ben het daarmee ook eens, I guess. Heb niet zoveel in te brengen. Wie is dat? Wie zegt dat? Geen idee wie de laatste is, maar let's go. En dan ga ik hem signen. Zand
Zandverdrag noem ik het ook gewoon. Het zandverdrag, jongens, is officieel getekend. Dit betekent dat het zandverdrag in het archief mag boven. Die ga ik hier leggen. Kijk zo, dit is het zandverdrag. Die zit nu op die lectern. Dat is wel leuk, hè? Dat vind ik een goeie. En dan gaan we dit zand gelijk omzetten tot diamonds, jongens. Want we gaan dit allemaal verkopen. En dan niet in de manier van zand, maar in de manier van glas. En ik durf te wedden dat heel veel mensen glas nodig hebben. Dus laten wij dit allemaal eventjes langzamerhand zo omsmelten. En dan ga ik mijn glaswinkeltje, die ga ik wel verplaatsen, jongens. Die gaat namelijk vanaf hier, die gaat hier weg zo. Dit blijft alleen mijn houtwinkeltje. Dan hier in het nieuwe gedeelte ga ik het blauwe winkeltje in het midden, jongens, ga ik gelijk claimen. Even kijken, hoe ga ik dat doen? Ik denk dat ik deze kist hier gewoon zo gelijk ga benutten voor glas, de middelste. Een sign erbij. Buy. 1 stack, 1 diamond. Kijk, 1 stack, 1 diamond. En dan een goede naam bedenken. Makkers zijn glassers. Het rijmt niet echt, maar ik vind het prima. Makkers zijn glassers, jongens. Laten wij 14 glas verkopen. Nee, we gaan nu wachten tot het glas allemaal is gesmolten. En dan kunnen wij dit nieuwe winkeltje kunnen wij ook gelijk promoten overal. Dus laten we dat sowieso doen. En waar mensen het meest komen is bij Rick en Noah hun straat hier. Omdat Fred woont hier, Rick woont hier, Noah woont hier, Julian woont hier. Bijna iedereen woont in deze straat. Dus laten wij hier dan ook een bordje neerzetten. Nieuw glaswinkel, koop nu blauwe kraampje. Ze vinden het zelf wel. Nieuw glaswinkel, koop nu blauwe kraampje. Dan moet ik wel eventjes, jongens, 1 diamond gelijk investeren in Julian's winkel. Dan heb ik low ink sex hier. We doen wel gelijk een investering. Kost maar 1 diamond. Dan heb ik even wat kleur nodig om het wat op te fleuren. En ik weet dat ik dat hier heb gestopt. Als het goed is heb ik hier een kist. Ja, kijk. En dan doen we het in de cyan kleur. Dan heb ik alleen nog wat meer signs nodig. Oké, we hebben het, jongens. Laten we het even promoten overal. Zo, nieuw glaswinkel, koop nu blauwe kraampje. Dan gaan we naar René, haar grote huis toe waar zij een bootwinkel af aan het maken is. En laten we die ook gelijk eventjes een promotie plaatsen. Zo. Nieuw glas. Geen plas. Blauwe kraampje. Groetjes, Max. Kijk, en dan komen ze hier en dan zien ze het blauwe kraampje. En dan, hoppakee, makkers zijn glasses. Het rijmt niet eens nu ik het nog een keer lees. Makkers zijn glasses. Alleen de us. Misschien moet ik een glaskus van maken. Makkers zijn glaskus. Nee, dat rijmt ook niet. Moet wel glas hebben om te verkopen. Waar zou ik nog meer promotie plaatsen? Bij Anne thuis. Ja, hier, Anne. Laten we bij Anne ook als ze de deur uitkomt. Nieuw. Koop glas, geen gras. Blauw kraampje. Ik denk dat de promotie goed gaat werken, jongens. Oké, laten wij dan ook nog even wat promotie achterlaten bij Justin zijn basis, jongens. Oh, mijn vuurwerk is op. Ik hoop dat ik het nu vanaf hier zonder vuurwerk red. Oh, heb ik een NHS bij me? Ja, dus ik zou het kunnen redden. Maar ik wil zonder nieuw vuurwerk proberen. Nee, ik ga stranden in de bossen. Kom op. Kom op, kom op, kom op, kom op. Ik kan het, ik kan het. Ja, daar is het. Oh mijn god, we redden het ook gewoon nog. Kijk, daar heb je het huis al. Ja, ja, en nu niet in het land of in het water. Komt-ie, komt-ie, komt-ie. Last minute omhoog. Kijk. We hebben het echt net aangered met het vuurwerk dat we hadden. Oké, laten we hier ook promotie doen voor Justin. Want Justin, als hij een keer glas nodig heeft, hij glas? Heeft Justin glas? Niet zoveel, zie je? Justin komt ook glas tekort en zand tekort. Hij heeft ook helemaal geen zand. Komt-ie, hè? Nou, we hebben een heel bericht achtergelaten, hoor, voor koning Justin. Koning Justin, ik zie dat jouw zand en glas schaars is. Nou heb je geluk dat ik, koning Max, de grootste van allemaal, een nieuw glaswinkeltje heeft in Kingdom Content. 1 stack, 1 diamond, dit is humble. Kom nu, ga op zoek naar het blauwe kraampje en je leven zal beter zijn. Groet, koning Walnoot. Gelijk even goede promotie bij Justin achtergelaten. Ik denk dat hij namelijk ook wel glas nodig heeft als hij zijn koninkrijk hier uit wil breiden en veel meer wil bouwen dan dat hij nu heeft. Wat hij sowieso van plan is, jongens. Hij is van plan om veel meer te doen dan dit uiteindelijk. Hij wil dit helemaal volbouwen, dat weten jullie inmiddels. Dus laten we hopen dat hij mijn winkeltje dan ook even komt bezoeken. Mijn doel gaat zijn, jongens. Ik zie dat er weer heel veel mensen online zijn op de server. Niet, ja, op dit moment niet, dan ben ik alleen, maar dat maakt niet uit. Maar de laatste tijd zijn er weer heel veel mensen online telkens. En ik moet nu even mijn kwaliteit laten zien dat ik al die tijd gewoon een goede koning ben geweest. Dus ik moet de rijkste worden van iedereen, jongens. Dat is mijn doel. Dus jullie moeten me helpen ermee. Reageer nu met jullie beste tactieken om rijk te worden. Ik bedoel, zoals jullie zien, ik ben weer niet zo heel rijk. Ik heb dit en dit en dan een beetje goud en zo. In goud en zo zijn we allemaal rijk. Hebben we alles. En in blokken. Maar in diamonds en zo zijn wij zo arm. Gun mij even een goede tactiek waarmee ik gewoon echt rijk word. Voor nu ga ik terugvliegen naar huis. En moet ik mij gaan verlagen tot een niveau wat ik eigenlijk al heel lang niet meer wilde doen. Maar het niveau waar ik naar verlaagd moet worden is niveau min 58. Daar staan we, jongens. We staan ergens onder in de mine, onder Kingdom Content, gewoon onder mijn basis. En het is gewoon weer zo ver om een keertje te gaan mine. Ik zie helemaal niks. Het is pikken donker. Maar wij gaan nu naar links. Boom, diamonds. Oh, hoe cool had dat geweest? Dat ik echt goed geluk gehad voor deze mine sessie. Maar we gaan gewoon weer een keer een
enorm primitieve mindset houden. Wat ik eigenlijk alleen een paar maanden geleden altijd deed op deze server. Maar ik wil gewoon weer even wat extra diamonds hebben. Stel, ik ben een keer in nood en ik moet snel wat kopen. En ik heb gewoon geen diamonds meer. Dan ben ik gewoon klaar. Dan kan ik niks meer. Oh, hallo lava. Doei. Ah, nog meer lava. We gaan de andere kant op. Jongens, ik ben al zo achterlijk lang aan het minen. Je kan het zien. Nou, het valt op zich gewoon mee aan de blokken die ik heb. Maar het enige wat ik nog heb gevonden is een anderhalf stack redstone. En 3 ijzer. Dat is letterlijk alles wat ik tot nu toe heb gevonden. En ik weet niet wat... Auw. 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 Huh? Waar komen jullie vandaan? Huh? Ga weg. Huh? Ben ik ineens bij de... Bij de endportal of zo? Huh? Oh mijn god, lava. Ah, nee. Ja, de eerste diamonds. Oh, nice. Er zijn er wel heel weinig, maar het waren de eerste. Een eerste is het beste. 5. We hebben er 5 gevonden, jongens. We zijn 5 diamonds rijken. Dit noem ik een succes. Een klein succes, maar een succes is een succes. En goud, kijk, nu zijn we op gang gekomen, jongens. Moest heel even duren, maar ik moest gewoon klagen. En toen wist Minecraft van, oké, hij is nu aan het klagen. Nu gaan we hem wat geven. Oké, jongens, terwijl ik lekker aan het minen ben, ga ik jullie wat heel leuks laten zien. Een tijdje geleden waren... lava, dat is niet heel leuk. Een tijdje geleden waren Justin, Rick, Noah en ik een beetje aan het kloten in het koninkrijk. En op een gegeven moment kwamen we erachter dat je met vishengels hele gekke dingen kon doen. Kijk maar even naar deze leuke lange clip. Wow! Nee! Hallo! Nee! Kutzooi. Hallo. Jij ook, Justin. Jij bent ook dood. Hoi. Waar zijn mijn spulletjes? Nee, niet te hoog. Nee. Kom eens, mag ik hem zien, Noah? Maar ik heb hem niet bij me. Kan jij je dingen aan Rick geven? Ja, tuurlijk. Ik ga hem even pakken. Je vishengeltje. Ah, Rick. Hou hem in je tweede hand en dan kan je hem omhoog bouwen. Ik ga sowieso dank je. Nee. Jawel. Oké, kijk tot hoe ver ik kan. Tot die stuk gaat, doen we. Ja, nu eentje naar beneden. Deze. Oh. Dit is de hoogte. Pakken we Justin weer. Als ik ja zeg, ja, dan trek je, oké? Okay? Ja? 3. Oké. Okay. 2. 1. Ik zei geen ja. Oh, sorry. Als ik ja zeg. 3, 2, 1, ja. Ja. Oh, shit. What the fuck? Dat is echt hoog. Daar gingen mijn levels. Oh, ze heeft overleefd. Oh, een scream. Ja, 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 oké. 3, 2, 1. Holy shit! Wat is dat? Gast, dat ging... Holy shit! Nee! Ik heb je vissen. Door zijn enderpearl. Weet je wat er gebeurde? Ja, je enderpearl maakte je dood. Oké, jongens. De mindsessie zit erop. Ik hoop dat jullie de clips met de vishengeltjes leuk vonden. Het was heel random wat er allemaal gebeurde. Maar trouwens, mijn katten die zijn allemaal naar me toe geteleporteerd ineens. Toeter, Jopie, Dikkie Dik en Bassie. Ze zijn alle 4 naar me toe geteleporteerd. En ik snap niet waarom. 1, 2, 3, 4. Ja, beetje random, jongens. Maar goed, het resultaat van de mindsessie. We hebben heel veel cobble deepslate. Nog meer cobble deepslate. Een keer een spoorblossom. Die gaan we gelijk gebruiken op de boom, zoals ik zei. Wat gravel en onzin. En het resultaat van alle goede dingen die we konden minen is verbazingwekkend goed. We hebben 48 diamonds. Heel veel ijzer. Daar ben ik vooral blij mee met al dat ijzer. Redstone dust. Nou, dat is ook al behoorlijk nice. Niet dat ik er veel aan heb, maar het is leuk om te hebben. Wat lapis lazuli. En tot slot ook een heel klein beetje goud, jongens. Nou, dit is toch leuk. Dit is een leuk resultaat. Laten we alles meenemen naar boven. Even gaan sorteren en die katten ook weer op hun plek zetten. Ik hoop dat ze hem niet volgen via dit. Hey, jullie zijn met z'n allen hier. Of niet? Waar is Dikkie Dik? Oh, daar is Dikkie Dik. Oké, let's go. Oké, we beginnen met die katten. Bassie, Toeter, Dikkie Dik, Jopie, op jullie plek blijven. Waar is Toeters kindje? Oh, die is wel gebleven. Dat is de enige brave kat die gewoon hier is gebleven. Ja, Jimmy, brave. Laten we die blossom even plaatsen. Waar ga ik die plaatsen? Ik denk dat ik wel een goede plek daarvoor heb.
Namelijk als ik die weghak en daar... Maar dat kan niet. Moet die op hout geplaatst worden of zo? Op steen? Ah, die moet zo gedaan worden. Ja, maar dit kan niet. Dit is niet mooi. Zo, dit kan wel leuk zijn, toch? Even kijken hoor. Kijk, maar er komen nu allemaal van die groene particles hier. Kijk hoeveel dat toevoegt. Wow, kijk hoe gezellig het is met al die groene particles hier overal. Damn. Hele goede toevoeging dit op dit pleintje. Wat een gezelligheid ineens. Oké, dan mijn diamonds. Die proppen wij even hierbij. Dan hebben we weer meer dan een stack. Ik moet dit echt een keertje opruimen. Het is zo'n rommeltje mee in de chest. Laten we dan even kijken hoe het ervoor staat met het glas. Oh, kijk eens aan, jongens. Oh, maar dat ding is wel op. Het kool. Maar volgens mij, ja, ik heb nieuwe kool, jongens. Ik heb nieuwe kool. Ik kan wel een beetje toevoegen als jullie willen met z'n allen. Zo. Laten we dan ook gelijk het ijzer en het goud hierin stoppen om gesmolten te worden. Zo. Zo, dan hebben we al 3 stack glas dat we kunnen verkopen, jongens. Zo worden we langzaam weer de rijkste. Het glas stoppen we maar ook gelijk in het winkeltje, jongens. Zodat het weer lekker verkocht kan worden. Halen we die 14 weg en dan doen we gewoon letterlijk, ja, 3 stack glas. Dat zijn 3 diamonds. Zoveel mijn best gedaan. Maar het maakt niet uit, jongens. Want kijk hoe een stuk rijker wij zijn. Dit is hele goede toeien. Laat ik dan nu ook even mijn bodybatser in René haar winkeltje achterlaten. Sowieso al mijn tools wil ik weer even gerepareerd hebben. Nu ik weer wat diamonds heb. René, ik wil graag alles gerepareerd hebben. Elke tool van mij. 1 keer alles. Groetjes, Max. Bepaal zelf de prijs. Hoppakee, René. Ik hoop dat je snel alles repareert. Kost meestal wel aardig wat diamonds, maar dan is het wel gelijk helemaal gefixt. Oké, jongens, nu wil ik nog wat achterlaten voor Justin. Het is misschien heel gek dat ik weer wat achter wil laten. Maar dit hier denk ik dat ik geld aan kan verdienen. En als het om geld gaat, jongens, dan komt het vast wel goed. Allright, dan plaatsen we hier inderdaad dat ding. Zo doen we de toortjes omheen. Oh, eentje op. Ik krijg het niet voor... Nee, nu zijn de toortjes er weer af. Weet je, ik doe alleen aan de zijkant. Zodat als je hem open doet, dat alle toortjes verdwijnen. Zo, kijk, Justin. Ik heb voor jou een shulkerbox met daarin allemaal steen en... Oh mijn god, nu zijn de toortjes er weer af. Ik haat mezelf echt. En daarin een boekje met voor koning Jus. Koning Justin past er niet op, helaas. Beste koning Justin, ik, koning Max, laat niet alleen een glaswinkel voor jou maken. Maar ik wil deze shulkerbox met steen plus de shulkerbox zelf ook aan jou verkopen. Dit kost 15 diamonds. Een koopje. Laat de diamonds maar achter bij de grote boom in Kingdom Content. Groetjes, Makkoes. Ik denk dat dit een best wel goede deal is om te doen. Zeker omdat ik best wel genoeg steen heb en shulkerboxes heb ik ook genoeg. Dat als ik dit achterlaat, gewoon 15 diamonds hiervoor kan verdienen. Dat is best veel. Dan kan ik weer heel veel vuurwerk of zo verkopen. En dit ziet hij wel, hè? Vanaf zijn... Ja, dit moet hij wel zien. Even kijken. Als hij hier rondloopt... Ja, dit ziet hij 100%. Dat kan hij niet missen, die shulkerbox die daar staat. Het cadeautje. En deze blauwe tekst natuurlijk. Helemaal voor jou, Justin. Oh. Alright, jongens. Dan gaan we ook bij deze prachtige boom hier staan. Om deze video af te sluiten. Ik hoop dat jullie hem leuk vonden. Er is heel veel progressie weer gebeurd aan het begin van de video. En daarna lekker diamonds verdiend en gemaakt. Een glaswinkeltje gemaakt. Dingen voor Justin achtergelaten. Veel gebeurd deze aflevering. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Kijk nu lekker de livestream. Want hierin is zoveel gebeurd met Fred. Dus ben je nou benieuwd wat er gaande is? Kijk dan vooral eventjes dit, jongens. Het is een hele leuke livestream, al zeg ik het zelf. En dan nu spreek ik later. Glaasje wel. Tot 4 flesje bier. Tot de volgende keer. Yeah!